Daiquiri, twee versies. Eentje met aardbeekjes, geblend, en de klassiek daiquiri. Voor de klassiek daiquiri, 5 centiliter angostura, 2 centiliter rietsuikersiroop. Als je wenst, kunt u ook granulé suiker gebruiken, maar in deze daiquiri vind ik eigenlijk dat de suikersiroop beter oplost dan de granulé. 2 centiliter verse limoensap. De basis voor de classic daiquiri staat klaar. De aardbeien daiquiri, de aardbeikjes. 2 keer een lepelje rietsuiker. Bij de daiquiri strawberry, voor mij mag die iets meer flavor hebben. Dus de drum mag iets meer doorsmaken. Dus we gaan zo meteen 5 centiliter angostura toevoegen. Voldoende ijs. 5 centiliter angostura rum. En verse limoensap. Zo, daiquiri strawberry is klaar. Ijsblokje. En shaken. Als er condensatie op je shaker verschijnt, dan weet u die is goed gechilled. De strainer. Aardbeien. Zo, daiquiri, strawberry, angostura, de 5 jaar. De classic met de witte angostura.